Voor de duidelijkheid, deze wet gaat natuurlijk over financiering. Maar uit die financiering komt heel veel voort. Want Aruba moet hele grote investeringen doen de komende tijd. Bijvoorbeeld als het gaat over de raffinaderij, daar zal de heer Eeman het ongetwijfeld ook met u over hebben gehad. Zo niet, dan heeft hij het op andere plekken in Nederland daar de afgelopen 2 weken over gehad. Dat kost echt heel erg veel geld. Als je dat geld bij ons kunt lenen in plaats van op de Amerikaanse markt en je daardoor de helft aan rente betaalt, dan scheelt het vele tientallen miljoenen euro's, of guldens, of florins, of dollars, of hoe je het ook noemen wil, die je kunt investeren in de bevolking daar. En dat is waar het hier over gaat. Hiermee speel je heel veel geld vrij om te investeren in de infrastructuur, in de sanering van de raffinaderij, in woningbouw. Allemaal zaken die daarvoor uitermate belangrijk zijn. Dus het gaat via geld uiteindelijk altijd over inhoud. Alleen, ik ga met u en met de Eerste Kamer het debat aan over de HOVA. En ik weet natuurlijk niet hoe u gaat stemmen. Maar ik heb vrij goede hoop, ook gezien de signalen in het verleden van verschillende partijen, dat de wet door de Tweede en Eerste Kamer zou moeten komen. Alleen hij is wel gekoppeld, als ik die even mag afmaken, voorzitter. Hij is wel gekoppeld aan de landsverordening die door het parlement van Aruba moet gaan. En daar heeft mevrouw Den Hollander gelijk in. Daar is het buitengewoon spannend. Maar het is niet aan mij, als lid van het kabinet van Nederland, om de landsverordening te verdedigen. Dat zal echt moeten gebeuren door het kabinet daar. Wat ik wel zeg, en daarmee zeg ik het niet alleen tegen u, maar inderdaad over uw hoofd heen tegen de parlementariërs in Aruba, is als men de landsverordening daar afwijst, gaat de Rijkswet ook niet door. En als dus de landsverordening wordt afgewezen en de Rijkswet niet doorgaat, dan moet men gewoon op de markt lenen. En u weet, Nederland heeft dat is niet opscheppen, dat is gewoon feitelijk vast te stellen, de beste rentepercentage ter wereld, omdat wij een van de weinige landen zijn met de hoogste status die je kunt krijgen op de financiële markt. Dus het kan nooit goedkoper dan via Nederland, vanwege onze goede financiële huishouding, die resulteert in een AAA nog wat status.